De burgemeester maakte de uitslag van het referendum justerjong bekend op het Stadhuis van Haas. Voor een bestuurlijk zelfstandig Harlingen hebben gestemd 80,2%. Daar ging even het licht van uit. 40% van de stemgerechtigden bracht zijn stem uit. Het referendum is maar geldig en het het als advies voor de gemeente Rieën. Die zal op 2 juli een besluit nemen. Zelfstandig blijven of fuseren met Friendship deal, het beeld en met name het deal. 80% is, dat is heel duidelijk en die uitslag kun je niet zomaar wegschuiven. Dat zegt echt wel iets over hoe we er in Harlingen tegenover staan. Nou, je ziet dat we net samen voortkomen. Dat betekent eigenlijk kinderen ik al hartstikke met oors als nee zit. Als dan de Partij van de Arbeid-fractie ligt, wel. Dat hebben we van tevoren ook uitgesproken. Hè. Wij volgen de meerderheid. En ik hoop dat een aantal fracties die daarover twijfelden dat ook doen. De stad wil zelfstandig blijven, dus wij nemen daar onze verantwoordelijkheid. Wij gaan er heel serieus mee om. Ja, we moeten wel naar de blik naar de toekomst doen. En ja, de toekomst die geeft toch een ander signaal af. En dan ben je als gemeente van 16.000 inwoners ben je wel heel erg klein. Voor de boorgemeenten en mogelijke werinddelingspartners van Haas is de uitslag een zo'n rapel. Ze breiden haren dan ook op hoe of jeder. Dus wat wij nou de komende weekend maken is als andere gemeenten in Noordwest-Friesland maar de provincie om de tafel zien van wat is nou de situatie, wat zijn eventuele alternatieven, wat is het standpunt van de provincie. Echt niet onbelangrijk.